Het mooiste boek? Nou, het meest bijgebleven is me De Meester en Margarita van Bulgakov. Totaal absurdistisch verhaal. En ik weet eigenlijk niet meer precies het verhaal. Maar dat er een werkelijkheid is die zo anders dan de werkelijke werkelijkheid. Ik was nog een stuk jonger toen ik het las. Dat maakt je gewoon... Dat laat je denken over, hé, maar wat is de wereld nou eigenlijk? En hoe zit die in elkaar? En hoe kun je er anders tegenaan kijken? Of zijn deze dingen echt mogelijk? Dat intrigeert je gewoon. En ja, totaal absurd gewoon. En dat is, ja, dat vond ik gewoon zo bijzonder. Dus dat boek heeft nog altijd nog... Het is heel oud, het ligt helemaal verscheurd in de kast. En als ik zie, denk ik, oh ja, ik moet het nog een keer lezen. Want ik weet niet meer precies waar het over gaat. Maar het is zo'n bijzonder boek. Dat is eigenlijk, ja... Er zijn natuurlijk nog veel meer boeken. Maar deze, die is wel heel erg speciaal.